vrouw goed. Jeffrey. Yo. Ça va Marina? En dan bladje? Ja, oké. En dan tupke. Gewoon zo kerel met Maar dat. oké, ik wil gewoon heel tijd. En van wat de Ik kan je water. een klunk en tabak en zo dat ik moest gewoon. Ja, maar verstaan. Te erg. Verstaan je de kant. De wereld, ons kapot. Een beetje blast, een beetje blast, een beetje meest, een beetje kiest, een beetje chicst. Ja, Maar toch altijd. Doe je zelf een hosten. Zijn zoon, probeer me niet te brien of te kroon. Gaat wel man, durf mijn spraak niet te staan. Ik zwerf, ik blijf gewoon spree. De laatste in de reken, kom naar voren en laat dat morgen. Dus laat me uitspreken of dat plus is. Zonder mezelf te onderbreken. Dag van vandaag zit er 365 dagen voor te slaan. Het moet niet zo, het moet me leren verdragen. In de plek dan niet uit de dag, midden stroomt in te jagen. Zul je beter zijn naar vragen. Ik doe meer op de wereld, vul de wiel aan de wang. Ik kom hier weer op dan, hou me best en hou me plan. Ik kun me niet verslaan, want ik ben niet weg te vallen, nee.